Klaar voor de start. Af! Dit is de zeepkistenrace voor scholen voor praktijkonderwijs in Friesland. Deze zeepkisten die worden op school gemaakt, worden ontworpen door de leerlingen zelf. En de bedoeling is dus dat ze zo snel mogelijk van deze terp afrijden. Het is mooi weer, een prachtige mooie locatie, dus wat willen mensen nog meer? Wat is er dan? Nou, ik moet deze ding niet meer gaan. Op die reg? Ja. Waarom? Nou, dan weten mensen dat wij de racekevers eten. De raceketens? De wat? Racekevers. De racekevers. Ja, Nee, ik hoor het nou hoor. En horen jullie ook bij de racekevers? ja, maar ze gaan er niet in. Nee? Nee, ik wel. Ik ga daar, remmen. Jij gaat remmen? En waarom hebben ze jou uitgekozen als een remmer? Geen idee. Je wou het zelf? Ja. Er moest iemand hebben, ik dacht eigenlijk wel. En jullie zijn ook een gemengd team. Ja. Zijn er al liefdes? Nee, dat Kijk, daar is Hilda, die heeft wel een liefde. Ja? Ja. Hilda, je hebt toch iemand gezien die leuk is? Vertel. Ik heb niks te vertellen. Ze kwam net naar me toe en zei van, oh kijk, zie je die jongen, die is leuk. Ja, ga je weg. Auw! Ja, jullie zitten altijd over die jongen te praten. Ja, maar dat doen vriendinnen, dat doen vriendinnen. Dat doen meisjes altijd. Niet altijd. Jawel. Nee, ook andere onderwerpen. En wist er wel eens D-wurf van? Ja, sowieso met haar. Ja? Ja, jij vroeg me een keertje om verkering. Nee, dat was een grap. Ja, nou, dan zei ik lekker nee. Ik vond jou raar genoeg. Ik vond je raar genoeg hoor. Oh, ik kom niet meer bij. Hallo. Hoi. Hoi. Ben jij ook een reetkever? Nee. Oké. Wat zou je vertellen? Dan kom je niet in dit item. De racekevers zijn er ook klaar voor. Klaar voor de start. Af! Hoe is het? Goed. Het gaat leuk. Het is wel eng. Ja? Ja. Nou ja, voel maar. Nee, ik vond het wel eng hoor. Heim en Woen eigenlijk? Weet ik nou. Nee, geen idee. Vinden we gewoon van wel, toch? Ja. Gewoon het beste team. Hey!